hadden ooit verstoppertje in de pauze op het plein. We hadden grote dromen, want we waren toen nog klein. Jullie kunnen alles worden, als je maar je huiswerk kent. Maar je moet geduldig wachten, tot je later groter bent. Is dit nu later? Is dit nu later? Als je groot bent, een diploma vol met leugens, waarop staat dat je volwassen bent. We spelen nog verstoppertje, maar niet meer op het plein. En de meesten zijn geworden wat ze toen niet wilden zijn. Maar ik zie geen hand voor oog en het donker maakt me bang. Mama, mama, kan het licht aan op de gang? Is dit nu later? Is dit nu later? Als je groot bent, een diploma vol met leugens, waarop staat dat je volwassen bent. Is dit nu later? Annelies, zijn we een beetje verrast? Of zijn we een beetje verrast? Ik wel. Je zingt het loopzuiver. Het is een prachtig nummer. Ik had gedacht dat dat misschien wel wat meer mensen ging triggeren. Want je hebt veel ervaring. Yes. Het is niet dat je daar beneden Maar het is begint. te lang geleden. Het is te lang geleden. Kennen jullie Annelies? Herkennen jullie haar op een of andere manier? Nee. Ik heb een vermoeden, maar zeg je even de achternaam, alsjeblieft? Dat gaat niks doen. Dat gaat niks voor. Dat gaat niet. Nee. Maar misschien wel de groepsnaam van de meidengroep. Enfin, meidengroep, dat klinkt zo raar. Ja. Voor Lies. Oké, maar wacht even. Jij bent de zangeres van bijvoorbeeld het fantastische Dorothea. Het Smee heb ik Dat ben jij, hè? Ja. Amai, En van het Smiske. Het Smintje, ja. Ja. Ook. Dus je bent eigenlijk gewend om in 3 stemmen te zingen. Ja. Voor alle duidelijkheid, Lies, dat is een geweldige groep. En bijvoorbeeld dat liedje Dorothea, dat is een van mijn lievelingsliedjes. Hè? Aller tijden, eigenlijk. Damn. Ja, ik vind het knalvervelend. Maar het is wat het is. Ik ga van de lift moeten afgaan, want Annelies die gaat terug zakken en ik stuur u terug naar de understage, naar Eva toe. Maar niet zonder een zeer dankbaar gigantisch applaus. Dank je wel. Annelies. Merci.